Goeiedag. Ja, nog goeiedag. Hallo. Hi, Mark Vijver, voorzitter. Eigenlijk we richten ons op primair op nieuws, maar ook op een stukje verdieping, sport, cultuur, eigenlijk alles wat daaromheen hangt. Ik heb een hele mooie portefeuille, vind ik zelf. Ik ben met onderwijs bezig en met media. En ook mijn werkbezoeken, ook vandaag, zijn vooral daarop gericht. Dus ik stap scholen binnen, ik mag gewoon met leerlingen praten, met docenten, met schoolleiders. En ik mag ook bij jullie rondkijken om te zien hoe jullie als lokale omroep bezig zijn. En dat is hartverwarmend. Ik vind het fantastisch om te zien dat jullie in toch niet altijd makkelijke omstandigheden hebben. Want je moet veel met vrijwilligers werken en de financiële middelen zijn ook niet overdadig. Nou, toch proberen om een lokale omroep te zijn die heel erg geworteld is in deze gemeenschap. En ook de dingen doet waar de mensen in deze gemeenschap ook behoefte aan hebben. Zou u iets voelen voor een soort van pilot met een aantal streekomroepen en daarbij een toereikende financiering? Nou ja, we zijn nu eerst aan het kijken van wat moeten we doen met streekomroepen die bij wijze van spreken op omvallen staan. Want ook die zijn er in Nederland. Ook leren zeg maar, van de goede voorbeelden om op die manier te proberen hen te helpen. We zijn ook aan het kijken of we misschien samenwerkingen, verdere intensievere samenwerkingen kunnen plaatsvinden. Ook met de regionale omroepen. Die zoals u weet wel vanuit mijn ministerie gefinancierd worden. We zijn ook aan het kijken of gelden die beschikbaar zijn ook voor de regionale omroepen dan ook misschien in die samenwerking gebruikt kunnen worden. Dus dat zijn allemaal vragen waar we mee bezig zijn. Met als belangrijk oogmerk ook dat we het belangrijk vinden ook dat die lokale omroepen hun werk kunnen blijven doen. Dus in dat opzicht best ook even spannende tijden nu. Nog niet direct allerlei oplossingen, ook niet in financiële zin. Maar wel met elkaar de schouders tegen elkaar aan en maximaal kijken wat we kunnen doen. Hast er een beetje vertrouwen in, wanneer als minister dus zoals van de media hier om de tafel zit, dat het enigszins wat uithaalt? Nou, dat denk ik wel, want het is sowieso een heel prettige sfeer. Heel noffelijke man die gewoon eerlijk is en iepen. En eigenlijk op het einde zei hij eigenlijk van je gebeuren dingen die het eigenlijk net kennen. Dus hij had wel zien van hoe goed het weer bezig binnen. Ik nou weer met de debatten en met de verkiezingsjonnen. We hebben uitlijn wat we al door met de admiraliteitsdagen. Dus hij ziet wel wat je gebeurt. En hij ziet ook dat het heel goed knipt qua mensen. En dat iedereen het maar naar zijn werk doet en dat er best wel meer ruimte in komt. En het kan zeker niet kwijt dat de minister die door de media gaat, dat hij dat inziet.